En een goeiemiddag is met Brasserie Verkocht, zegt u het maar. Nee, sorry. Een goeiemiddag. Oh, hier ruikt het al goed. Wacht heel even, daar kun je hier een mens... Daar is hier een mens heel irritant Wat is dat voor aanbrengen. gedrag? Ik kan niet praten met jou nou op dit moment. Heel even moment, wacht heel even. Hey klootzak, ik zou je hier te bellen, dat zit het toch? Clan des koning. Kom maar gewoon, ik klas je wel een paar tafels vrij. Hoi. Smakelijk. Ik heb een voucher van Wowdeal en daar kom ik nou mee eten. Jong, Wodeel was zo'n succes. Wij zitten voor de komende 6 jaar hartstikke vol. Wacht, ik kan wel een tafel vrijmaken. Het doet me niks meer alstublieft. Ik hoop toch dat je goed gegeten hebt hoor, kerel. Want als ik zie wat je allemaal besteld hebt, dan wordt dat toch een dure rekening. Jij ziet volgens mij vergeten dat ik een voucher bij me heb van Wowdeal. Daar betaal ik dat mee. Ja, dat loopt maar zien daar. Hoppa! Ik heb een ramp door de longen. Mits ik al Brasserie Verkocht. Wat zei die een voucher van Wowdeal? Nou, reserveren is niet meer nodig. Dus plat zat hij. Hoi.